Dan gaan we naar Heerenveen, want daar is dit weekend de Olympische schaatswinter begonnen met het NK afstanden. Het is een gek idee, toch? Voor mijn gevoel zat ik vorige week nog naar een sale te kijken bij de Negroni en nu zitten we al in een schaatswinter. Nou, laten we snel vooruitblikken op die schaatswinter met rechtstreeks van de sportredactie onze lage 38er Diederik Smit. Goedenavond, Diederik. Afgelopen weekend dus het NK afstanden en dat was deze keer extra belangrijk, hè? Ja, dat klopt. En dat heeft ermee te maken dat al die schaatsers zich uiteindelijk willen kwalificeren voor Milaan, de Olympische Spelen, over 3 maanden. De winterspelen. Ja, zeker. Ja, de meeste schaatsers hebben echt een voorkeur voor de winterspelen. Schaatsers op de zomerspelen, dat is eigenlijk altijd een teleurstelling. Rintje Ritsma die heeft een keer meegedaan aan de zomerspelen en die is toen gesmolten. Ach. Ja. Nou, straks meer over de Olympische Spelen, maar eerst eventjes, wat was het dan voor weekend? Nou, het was vooral het weekend van Femke Kok. Zij won de 500 meter en de 1000 meter. Dat zijn ook haar 2 afstanden. De 1500 meter deed ze niet aan mee. Die rijdt ze ook eigenlijk bijna nooit. Alleen vorige maand een keer tijdens een trainingsrit. En toen heeft ze een baanrecord gereden. Dus ze is in vorm, zou je kunnen zeggen. Wel pijnlijk voor die vrouwen die wel de 1500 meter schaatsen. Ja, Marijke Groenewoud die won de 1500 meter dit weekend. Maar die heeft dus langzamer gereden dan die tijd van Femke Kok vorige maand. Dus Marijke Groenewoud is nu Nederlands kampioen op de 1500 meter. Maar ze weet ook, ik ben langzamer dan het trainingsritje van iemand die deze afstand bijna nooit rijdt. Wat is topsport toch hard? Keihard, ja. En schaatsen dus ook. Ja, wel leuk trouwens. We hebben nu dus Femke Kok. Maar we hadden natuurlijk al Femke Bol. Dus Nederland heeft nu 2 grote kampioenen die Femke heten en heel snel zijn en een achternaam hebben met 3 letters waarvan de middelste een O is. Oh ja. Maar wordt dit dan niet verwarrend? Nee, dat denk ik niet. Het is vrij simpel eigenlijk. Kijk, dit is Femke Kok. Nou, die herken je meteen. En dit is Femke Bol. Weet je wel? Oh ja, helemaal niet verwarrend. Nee, en kijk, ze klinken natuurlijk ook anders. Hè. Ik bedoel, het stemgeluid is sowieso onvergelijkbaar natuurlijk. Ik weet niet, hebben we iets van Femke Kok? Ja, dat het weer wat sneller is, dat is alleen maar mooi. Ja, oké, slecht voorbeeld, maar we gaan... Ja. Want hoe zit het nou met die Olympische Spelen? Konden ze zich dit weekend al kwalificeren voor de Spelen? Nou, dat ligt een beetje ingewikkeld. De Schaatsbond heeft een paar regels opgesteld om te bepalen welke schaatsers voor Nederland naar de winterspelen mogen. Dat hebben ze in een schema gezet. Dat is dit schema. Ja? Ja, dit spreekt voor zich, denk ik. Dus dat wordt sowieso spannend. Ik snap het nog niet helemaal. Nee, nou ja, misschien kan ik het nog iets verhelderen. Want eigenlijk is het best een overzichtelijk schema. Kijk, hier zie je het officiële, echte selectiedocument van de KNSB... om te bepalen hoe kun je je plaatsen voor de Olympische Spelen. En we zijn nu dus hier bij het NK afstanden van afgelopen weekend. En daar kon je je kwalificeren voor 4 wereldbekerwedstrijden. Oké, want dat gaat natuurlijk allemaal om de wereldbeker. Nee, de wereldbeker dat is meer een soort wedstrijd tussendoor. Maar die World Cups die bepalen wel hoeveel startplekken Nederland krijgt... bij de verschillende afstanden op de Olympische Spelen. Anders gezegd, NK afstanden, WC 1 en 2 OSQ, WC 3 en 4 OSQ. En daar kun je je dan plaatsen voor de Spelen? Nee, dat doe je op het OKT, het Olympisch kwalificatietoernooi. Van daaruit kun je je plaatsen voor het EK afstanden. Maar dat moet je niet doen, want dat zie je ook in dit schema. Vanuit het EK afstanden kun je geen kant meer op. Nou, verder zie je hier heel duidelijk dat als je in oktober naar de wc moet... dan kan het eigenlijk alleen naar WC 5. Maar je kan ook direct naar de Olympische Spelen en daar is ook een wc. Dus dat is een beetje hoe het werkt. Snap je? Nee, snap ik. En daarom hebben we oudschaatser Mark Tuitert gevraagd... om het nog 1 keer superhelder uit te leggen. Ik ga uitleggen hoe het zit. Beginnen we bij de Olympische Spelen. Dat is natuurlijk waar het hele seizoen om draait. Ja. Ja. Op het Olympisch kwalificatietoernooi tussen kerst en oud en nieuw... wordt bepaald welke schaatsers naar de Olympische Spelen gaan. Precies. Maar er zijn wel 15 plekken als je alle afstanden gaat invullen. Maar er zijn maar 9 plekken officieel. Dat is een regel. Dan heb je een lijst, mannen en vrouwen. En in die lijst heb je een volgorde. Want ja, er moet een volgorde bepaald worden. Dan zou het zo kunnen zijn dat de nummers 1, 2 en 3 van de 1500 meter... na de eerste 4 wereldbekerwedstrijden op 1, 2 en 3 staan in die matrix. De crux zit natuurlijk bij de nummers 8, 9, 10. En daar heb je nog 2 aanwijsplekken. Dus wat die schaatsers eigenlijk als enige kunnen doen... is op die, ten eerste je kwalificeren voor de wereldbekerwedstrijd... op de NK afstanden. Ja, komend weekend. Komend weekend. Daarna gewoon snoeihard schaatsen. Dat is...
Ik heb opgeschreven snoeihard schaatsen. Nou ja, dan heb je in elk geval de kern heel goed meegekregen. En kijk, dan wordt ook ineens dit schema een stuk duidelijker, hè? Want dat betekent gewoon heel concreet... wil Kok naar de os, dan moet Kok naar de okt. En Bol? Bol? Dat is Ja? heel iemand anders. Waarom maak jij de dingen altijd zo ingewikkeld? Oké, dankjewel. Diederik Smit.